Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Maar je hoort één gast weer om de tafel. En dat is een man van mooie rock'n'roll, blues en andere muzieksoorten verhaal. Hij is intussen pensionare, maar volgens mij had hij drokker als eer. Schreeuwen over muzikanten, maar hij doet het ook over Berenburg. En hij had 2 boeken uit intussen. En ik had over Harry de Jong van het Jereveen. Harry, welkom. Ja, Willem. Gezellig om je te wijzen, jongen. Om weer eens even bij te kletsen met jou. Hoe is het? Ja, prima. Toen zeiden ze het al. De man is gepensioneerd. Maar de man die vermaakt zich nou prima. Vooropgesteld dat een gepensioneerde zich daar niet zou kunnen vermaken. Maar goed, nee, ik vermaak me prima. Ik zie het kijk uit te rekenen. Ik ben nu al meer dan 4 jaar hier gepensioneerd. Maar ik heb niet hier. Ik heb 4 jaar boeken geschreven. Dus ja, dan kerst wat meer de verdieping in. Hè? Maar ik schreeuw al die voor kranten en dan moest 8 kwart ter de bocht. Maar nou, als boekenschroever, dan kerst meer de diep in. En het komt al een keer op je pa. Welke voor jou het hartstikke? Nou, dit is een hele gevarieerde riege momenteel. Hè? Eerst begon met hoe een kooiaap de wereld verovert. Dat is de uitvinding van de kooiaap, door Hessel Kooi uit Vrouwenparochie. De meeneem heftruck. Dus die familie die vond het leuk dat er eens een keer een boek op kwam. Want het was zo dat internationaal lieden die kooiapen. En elke vrachtwagen het sambities en dingen erachter hingen. Waar ook in Europa en zelfs in Amerika. Dus ik heb daar een boek geschreven. En ja, dat was hartstikke leuk om te doen. Het was mijn eerste echte familiekroniek eigenlijk. Daarna kwam alweer iets op mijn pa, mijn gedichtenbundels van vroeger, die zag succesvol in. En die waren nu jou, die moesten wel heruitjan, maar dan aangevuld met nijmateriaal. Dus ik heb een aantal gedichtjes erbij schreeuwen en selectie maken uit dat oude werk. En dat is onder de titel Alsof doodgaan doodgewoon is, waarin op de merken kwam. Maar ja, toen weet ik ook nog net op, want toen zei diezelfde uit jou, het bent een boek uit Gaanderen. Ik weet niet wie dat leidt gelden of zo. Mag het ik weet het. Wist je er nooit west? Ik ben er nooit geweest. We sprutsen al die douw in Zwolle. Dus daar wil je dan even wat vieren. Op neutraal terrein. Op neutraal terrein, ja. Ik heb zoveel avonturen beleefd. Ik zei, ik ontdekt van. Maar ik wie bij de Rolling Stones thuis geweest. Ik hier met Johnny Cash praten. Ik hier met Neil Young aan tafel zitten. En met Black Sabbath. En maar weet ik het. Maar een hele reute met uit. Mensen die er dus al stik voor stik een stukje popgeschiedenis schreeuwen hebben. He, net 1 dag vliegen. Maar mensen die echt hun vingerafdruk, maar al litten in de geschiedenis van de popmuziek gezet. Daar hebben we een boek van mij zitten. Ja, ik zei, dat is prima. Dan haal ik al die oude verhalen nog eens even boven water en actualiseer ik het even een beetje. En dat is verdikken een boek van zo'n 100 pagina's worden. Ja, ik kon er zelf ook wel van janken. Ik denk, zo'n 100 pagina's, dat zoals het lezen moeten. Maar meestal ging ik geen moeite mee. Het was een succes, het sloeg aan. Ja, de duivel ligt altijd op de loer. Ja, hè? zei je dat boek goed als het mij even corrigeert, want ik wil helemaal via de titel erbij te vertellen. Maar de duivel ligt altijd op de loer. Nou ja, goed, we hebben er een tour van Haarzelf, de theaters langs. En net wel iets de theaters, maar we hebben in Oosterpoort staan en Vredenburg in Utrecht. En daar kan Willem helemaal uitpraten, want die was er zelf bij. Want die tour was een onderdeel van een programma wat wij opzetten in dat Willem mij interviewde en dat Ivo Poelsma en Alviera van Poelgeest daar dan de bijbehorende muziek bij maken. Ja, nou, en die Willem ben ik natuurlijk. En ik zit er voortaan bij. Die tournee is intussen helemaal dien. Ik had geen aandeel in het boek of in die uitjouwerij. En toen vond ik het op dit moment wel integer genoeg om daar uit te nodigen. Want dat is onder de kant, zeg maar. Ja, daar is nou weer aan de kant. Nou ja, En wij hier nou nooit zijn wie weinig hoe dat boek brengt, hoe die schreeuwen praten. Dus ik nou had geen 2 petten meer op. Dus ik heb geen pet van die tournee ga ik oordingen. En Ja. ik denk, nou kijk ik op een manier met die praten. Want we schrijven misschien praatjes en daar ga ik helemaal. daarom geen- gaan we eindelijk eens eerlijk praten. Man tot man. Zonder dat er een mij samen. Maar weer een mooie tournee. Middelburg, Utrecht, weer hoor gaan we zitten. Ik vond het geweldig. Ik denk nou wel eens van dat werd je toch maar in de scoort warpen. En dat is de pandemie, hè?
Ja, midden in de coronatijd trokken wij toch het land. En dan mochten dan ik vaak naar meer dan 30 mensen in het zaaltje. Maar dan denk je van, ja, we kennen nou 30 mensen in het theater. Maar die theaters hindert, en dat is nou al een verleden tijd. Maar zak knus aankleid al, tafeltjes en stoeltjes. Zodat dat die theaters ombouwd werden tot hele knusse huiskamers. En zo zien wij dat de sferen en de zwetsen over van alles en dan wat. Ja. En de muziek erbij zijn. Geef we straks weidwijd nog een trop aan. En ja. Het vierde boek? Vierde boek, nou toen kwam er wel iets moois op mijn pa. Berenburg, Pieter Wilkers, singer-songwriter, die is gek van Berenburg. En die had tijdens zijn tournees al zoveel te vertellen aan hoe Berenburg werkt waar ik kwam en leuke anekdotes. Dus toen wie er een uitjouwer die zei, hey, het is zo leuk wees om daar een boek van te maken van al die avonturen. Ja, dat is prima, zei Pieter, maar het moet wel even schraam worden. En toen dacht hij, ja, die jong, dat is een vlatte schroer, dat is wel leuk, die past wel bij mij. En toen hebben wij samen die avonturen van hem op papier zetten. Maar we ben ik een paar geweest, we zijn overal heen geweest van waar de Berenburg iets te betekenen in Hoorn hier, met mensen praten. En ja, dat was een heel mooi project wie dat op een gegeven moment. En mensen vonden het nou hartstikke mooi, want dat boek dat kreeg een juichende recensies. En, hartstikke mooi. Daar is nog wel in een Berenburgje op dronken dus. Ja, zeker. Maar wist je wat de achtergrond daar dan ik van is? Hè? Dan mensen, de gewone mensen pakken dat dan op. Ik bedoel, want ik kom met mijn vrouw, dat liep net uit of ik wilde wel weer aanhouden van hey, wat een leuk boek, dat Berenburg boek. Er kwam zelfs een oude vrouw is een keer op een beetje achterna fietsen en die hier dat boek in de fietstas. En die zei, ik moet graag even een handtekening in dat boek hebben van jou, want dat heb je zo leuk gedaan. En toen dacht ik, ja, daar zit ik voor. Dat zijn leuke dingen, ja. Dus dat was een heel mooi project, maar een hoop feedback van gewoon vanuit de strutten. En dat is toch wel, denk ik wel, ja, dat bent toch wel de dingen waar ze het eigenlijk wel wat verdorst. Dat was toch wel die erkenning hebben dat mensen het mooi vinden. Best bij Orwell een happy pensionada? Ja, zo kan het wel zeggen, ja. Mist het werk, hè? De regelmaat en... Nou, sorry, ik ben het vertrouwde? Nee, dat mis ik net. Hè, maar dat boek wat er nou aan zit te komen, we vertellen al eerst of zo. Dat nog maar even tussen ja, ons lekker nemen. Ja, vergeten, want nee, de Berenburg boek komt er nou weer de biografie van de kast aan. Hè. Je hebt nou is dat al Jeroen kwam met Uitjouwer en met alles. Dus dat kan ik nou wel verklappen in mei verschijnt dat. En ja, ik heb vanuit mijn werkzame leven een hoop met de kastenmeidjes in handen. Dus ik heb eigenlijk een beetje een ooggetuige geweest van al hun ontwikkelingen. Daar stond ik op een oors bij en dat heb ik verwerkt in het boek, in die biografie. Dus het is een verhaal met allerlei interviews, uitputtende interviews met die jongens over hun ontwikkelingen en ik. Maar de sfeer breng ik erin, toch mijn eigen ervaringen, hoe dat allerlei toen zich voltrok. Dus dat heeft een soort documentaire, een tweedimensionale documentaire in woord. En dat is dus nou het nieuwe project. Volgende mei komt dat eraan. Maar de eerste winnen nog schreeuwen of net? Nee, dat is ben al gespeeld, joh. Soms heb ik het gevoel van het redelijke boutertjes krauw. Hoe doet dat bij zijn kast qua vorm? Interviews die jongens? Of doe ik vooral YouTube op en de oren skiertjesboeken of anaal of platforms? Ik heb eigenlijk mijn eigen anaal raadplegen. Dat is wel heel grappig. Het is toch wel een soort Harry de Jong boek worden. Ik ga ze in het verleden dus uitgebreid interviewd altijd. Dat heb ik bij Bruut. Nou, ja, dan een voorbeeld ja, hè, dat is wel grappig. De kaas gewoon op een gegeven moment, die stapten naar mij. En Siep en Nico die gewoon met bandje Spanner beginnen. En de rest van de band die gewoon met Jan Tekstra verder als de Nijenkast. En ik heb toen uitgebreid praten met Jan Tekstra en de Nijenkast. Maar ik ben los daarvan, mijn manager Mark de Bruin naar Duitsland geweest om optredens van Spanner, de nieuwe Spanner, te beschermen. En zo, dan is toch iets unieks. Dan kan je het vanuit de eerste hand vertellen hoe dat allemaal gaat. Hoe die splitsen gaan, hoe ze zelf allebei proberen los van een ander iets nieuws op te bouwen. En dan heeft er een oors bij staan. En dan kan je iets schroeven waar het oors net kerst. Zo heb ik dat eigenlijk aanpakt, ja.
Dus Schreeuwen, eigenlijk, schreeuwen, praten, schreeuwen. Dat is het leven van Harry de Jong. ja. De schreeuwer en journalist. Dus beginnen muziek draaien. We gaan aan het begin Ring of Fire van Johnny Cash draait. Ja. Nou, dat is haast een soort volkslied worden. Hè? Ja, zeker. Nou ja, als je Johnny Cash bedoelt, dan heeft het door, want we draaien dan in deze uitsturing versjes die voor mij altijd favorites zijn. Maar ja, Johnny Cash, Ring of Fire, dat kwam uit in 1968. En ik wie toen 16. Hè, maar Die is mijn geboorte hier. Generatiekloof. hè? Ja, nou inderdaad, ja, dat kan je wel zeggen. Dat wordt nog wel heel pijnlijk duidelijk. Hè? Ik rol net achter de Beatles en de Stones aan, maar voor de eerste dat ik rakker werd, dus toch reguliere popmuziek op radio. En dat wie dus Ring of Fire van Johnny Cash. Nou is dat niet popmuziek, het is country muziek, maar goed, dat wie wel. Is dat die grote held, de Johnny popstar. Cash? Ja, Johnny Cash is al mijn grote held geweest, ja. Ik heb hem meerdere malen interviewd en dat gevoel. Als ik vroeger maar in Heidemem op de bank zit en we gingen in plaats van Johnny Cash op, want dat vonden ze zelf ook hartstikke mooie muziek, dan hier ik altijd een beetje het idee van die Cash, dat is een beetje, die zongt dan weer mijn omke. En een heel vertrouwd iets hier die. En toen ik dus voor het eerst tegen een oorlog zit, toen werd ik daar net in teleurgesteld. Toen hield ik van joeg hij mij dat vertrouwde gevoel van, nou mijn omke die zal mij wel even wat vertellen. Dat weer een heel fijn gevoel, zeg maar. Net van daar steeds, ach is dat nou een waardeloze kerel, die had ik niks te vertellen. Nee, dat wie maar Cash net zag, nee. Begint erom met muziek van Merle Haggard. Aas is het verhaal van Harry de Jong. Waarom dat op zijn listje te lonenkamer is. Maar we draaien eerst dit nummer van hem. Sing Me Back Home. The warden led a prisoner down the hallway to his doom. Before I died. Merle Haggard, Sing Me Back Home. Het is nog net iets langer dat hij verstoor. Volgens mij een hier is 4 of 4 Klopt, 4 violin, ja, zeker, ja. Nou, we hebben hem met Johnny Cash en nou deze. Beide sfeer in de country sfeer, hè? Ja, zeker. En dat is ik wel iets wat ik van moeder natuur meegekregen heb, mijn liefde voor countrymuziek. Maar dit wie ik werd een nummer. Toen ik dat voor het eerst jaren op radio, en dat werd nooit draaid op de Hilversumse zenders, maar ik zie wat het draaien aan die knoppen, dat ik bepaalde zenders voor hier, American Forces Networks onder andere, dat wie een zender voor Amerikaanse soldaten in Duitsland. En En die kost op het jaar even pakken? ja, op een lange golf. Op een lange golf? Ja. Dat zin er nog een begrip is, maar dat kost een ontzettend belangrijk en dat kost dat krijgen. En die gingen elke dag de Amerikaanse hitlijsten van de country charts. En toen ik dit nummer had, toen zie ik recht op. En het is heel grappig, maar op sneu de morgen dan sliep het uit, hè, als 18 jaar best. Maar de country charts van op EFN, die werden op sneu de morgen, wie te betieren, om 11 jaar en dan werden die uitgestuurd. Dus ik kwam speciaal mijn bed uit op sneu de morgen om 11 jaar om Merle Haggard te jaren zongen van Sing Me Back Home, want dat wie op dat moment stond in de charts. En ik vond dat geweldig. Ik dreef daar helemaal op mij. Maar wie is zeker op zich een verf van je bedshow dus. Dus het weer heel ja, zo. Via een Duitse stuurder, Amerikaanse muziek luisteren. Ja, zeker. Dat kwam nog helemaal net in Nederland op de radio letterlijk. Binnen wat countryprogramma's kwam. Maar dan moest het al eerst zelf ontdekken, dit soort muziek. En dat moest via Amerika, kwam dat tot die. En toen weet ik ze via Fut al voor die. De meesten wie ik een beetje onbereikbare helden. Johnny Cash en Merle Haggard. En later heb ik ze al gesprutsen. Dat is nou weer... Ja, daarom. Dat is toch wel een heel bijzonder gevoel. Maar hoe was dat ervaren? Ik bedoel, inderdaad, de 16 eerst zien we Johnny Cash. Ja, de 16 ben je tegen. Ik zei, ja, dan is het dan met Merle Haggard wie nog. En met Johnny Cash, dat wie dan wel een beetje de omke. En die werd ik net teleurgesteld weer. Maar Merle Haggard wie dan weer een heel overhaal. Want dat wie echt een tegendraadsfiguur. En de eerste dwarsbongel. Echt een dwarsbongel. De eerste keer dat ik hem interviewde, zo wie die zat dronken, dat hij de hotelkamer net uit kon komen. Hij lag bij sliepen. En de platenmaatschappij had nog van alles geprobeerd om een wekker te krijgen, maar hij trok op zijn stekker uit de telefoon, dus hij was net meer aanspreekbaar. Maar het mooie is, een paar later toen belde hij mij op met 1000-maal excuses en dat het al eens aan weer. En hij hier dan wat nou uitgebreid de tijd om te praten. Dus toen heb ik nog toch best dan gewoon een mooi verhaal met hem.
ja, ik bedoel, ja het is onvoorspelbaar hoe die dingen zich alle jaar voltrekken dan. Ja. Toen wist Sontje 18, dus dat is de Duitse radiobeharkers. Ja. Hoe haast het op een gegeven moment gewoon? Er moest denk ik ook wel eens een platen van Keepje of zoiets. Ja, dat komt via bepaalde adressen in Lauwert van de Akker. Die importeerde platen uit Amerika. En dan die is dat op bestelling of? Nou ja, dan liep dat op bestelling. Hij bestelde alles voor de jaspoes. En in Amsterdam bij RAF Hi-Fi, die wie nog specialist is, alle country, de koers gewoon echt bakken en bakken vol van dat spel. Maar Van den Akker is leuker om te vernemen, omdat dat hier in Lauwert zit. En die kon echt heel bijzondere dingen krijgen. Ik al die folkplaten van Woody Guthrie, folkwezen en dat soort dingen. Had ze nog? Ik heb ze al, ja, die dingen, die koester ik. En via Van den Akker kwam ik achter Mark Spoelstra. En Mark Spoelstra was wel een bekende singer-songwriter. En destijds ik. En, Dat klinkt als een van Jesteren, maar die kwam daar vast net bij. Zijn overpaken, zijn oorspronkelijke familie kwam uit Stiens. En die ben naar Amerika emigreerd en Mark is dan in Amerika geboren. Maar hij had roots in Stiens. En hij maakte furoren in Greenwich Village in de jaren 60. Maar waar Bob Dylan en al die jongens ik optreden. En de Clancy Brothers. Grote namen, worden. En het grappige weer dat Bob Dylan die weer helemaal verrukt van Mark Spoelstra. Hij nam Mark Spoelstra als een van zijn invloeden. En dat is dan heel leuk, want dan denk ik, ja, dan is Bob Dylan toch maar beïnvloed door een jongen uit Stiens, maar roots in Stiens. Zo liedjes kan de wereld redden. En hij is hem ooit geïnterviewd, die Mark Spoelstra? Nee, hij is al vrij lang overleden. En Mark Spoelstra kwam eigenlijk Amerika net uit. Hij mocht volgens mij net uit Amerika uit, omdat hij dienstweigeraar was en steeds op de verkeerde lijst. Er zit dus ook wel een verhaal omheen dus. Ja, er zit wel heel verhaal omheen, ja zeker. Ja. Middelbare squallen, ontdekst de muziek via een radiootje, de lange golf. Klopt. Echt oldschool. Ja, helemaal oldschool. Ik ben echt helemaal oldschool. Ja, Kippers de platen. Ja, bij Van den Akker. En hoe roegels dan de journalistiek in? Dat kwam ik al hier op mijn pa. Ik ging dus een passie voor muziek ontwikkelen. Dat was mijn grote liefde. Net om zelf de muziek te maken, maar om het te beharken, erin te verdiepen en gewoon mee bezig te wezen. Dat was een heel verrijking. En ik dacht van ja, dat zou een mooie invulling van mijn leven wezen als ik dat voor de kost doen kon. Maar ja, zo makkelijk wie dat al toen ik de Mulo wou hier. Toen praktiseerde ik er eigenlijk helemaal niet om naar de school voor de journalistiek te gaan. Ik dacht van, ik kan beter werken en dan kan ik platen kopen. Wat was de verwachting? Was het waar zoerst? Nou, helemaal niks eigenlijk. Dat was helemaal iepen. En ik dacht dan alleen maar van, ik wil iets met muziek doen. Als groer. Maar als die tiertje was, ja, dan is er eigenlijk bijna helemaal geen mogelijkheid wie dat daar. Ik dacht eerst van ik in de fabriek werken, dan verzin ik wel en dan kan ik platen kopen. Maar ja, ik begon al gauw te schroeven voor Heerenveense kranten, regionale kranten. Je doet in de eerste kranten? Ja, dat was mijn eerste kranten, ja. En nog daarvoor, want Strictly Country was een landelijk muziekblad, countryblad. Pure country. En daar schreeuw ik dan, daar begon ik voor te schreeuwen. Dus aldoende, ik gewoon van baan naar baan. Ik ben zelf nog, en dat is ook weer heel mooi, heb ik op een gemeentehuis gewerkt in Wolvingen, op de afdeling postzaken. En op een gemeentehuis, daar had het echt druk, want daar is het toch zo van, nou, als het doen het leer komt, dan komt het morgen wel. En dus als gemeenteambtenaar hier ik 10 uur. En toen kreeg ik alle jaar leuke invallen voor gedichten. En dat is mijn dichterschap geworden. En ik heb op het gemeentehuis een boekje geschreven wat landelijk oppikt werd door Simon Carmichelt. Die begon daar ook te schroeven in zijn column. En toen werd ik een succes, toen werd ik succesvol dichter.
de dichtende ambtenaar. Dus dat is best grappig. Schreef nog een product gedichten op dit stuit gewoon? Snel dan? Nou nee, het moet je echt invallen. En dan moest ik al in de situatie zitten. Ik vond het leven van een gemeenteambtenaar op het gemeentehuis in Wolgen hartstikke aardige mensen. Maar ja, ik vond dat zoveel tegenstrijdigheden vond ik daarin zitten. Dat mij dat inspireerde, dat gedichtjes. Dus daar hield ik een beetje die inspiratie uit. En ik ben daarna in een flow kwam van dat dingen mij alleen maar mij zitten en gewoon zei ik het graag woe. En dan heeft net meer die neiging om dat gedichtjes uit te schrijven. Nee. Dus ja, zo ben ik er eigenlijk van hier in de oren rollen. En maar het is wel altijd de Jereveenster kranten Trouwbleur. ja, zeker. Daar had zelfs de zeker. pensioenhellen. Ja, zeker. Altijd tot 3 dagen verse zin staan. Maar naast de Veenster kranten, dat is dus die muziekinterviews en die een recensie zeg. Klopt. Daar heb ik vanaf 1984, dus 24 jaar in of zo, hier ik daar mijn definitieve draai in vond. En ik ging mijn basis bij de Heerenveense kranten. En daarnaast kon ik gerne steen waar ik wou. Zolang ze mijn paardjes kunnen houden. En dat was geen enkel probleem. Ik kon de hele wereld door voor muziekbladen en kranten die mij GBD, dat wie dan zo'n keten van landelijke dagbladen. Ja, vergeleken met de ANP eigenlijk. Ja, een soort persdienst. Persdienst, daar schouw ik daarvoor. Want die gingen mijn stukjes ik al spatten, dat vonden ze leuke stukjes. Dus ik kwam ook bij, ik kon overal in, ik kon iedereen in de interview, ik kon iedereen in spreken, want ik hier die grote persdienst achter mij en later dan de muziekbladen en Aloha. En ik werd in rollen, ik rol gewoon overal in. Niks wie plan van tevoren, niks wie dat ik ervoor studeerde en nou heb ik mijn diploma en nou kan ik daar en daar aan de slag. Dus dat weet helemaal net. En ik heb wel gedacht eigenlijk het enige wat ik leren moest weer Engels, want het grootste gedeelte van mijn interview weer in het Engels en wiskunde en alles, dat weer volkomen overbodig. Maar ja goed, schrapke natuurlijk, want dat is de algemene ontwikkeling nodig, maar om het leven te kennen hoe je. Maar ja, zo rol ik dus van dingen in de oren. Maar die basis van de Heerenveense krant, dat is zo prachtig, omdat ik daar toch altijd met de beide voeten in de gewone maatschappij staan blauw, in het gewone leven. En dat is een enorme rijkdom, heb ik letterlijk beseft. Hè? Want ja, die kranten hielden mij dan de vrijheid om die oordelingen en ik al te doen in mijn eigen tijd. Maar om zo tegen bij de meesten te staan, dat is heel erg mooi. Bijvoorbeeld, ik wie altijd wel een mooi voorbeeld nog. Ik wie naar Manchester weet, toen ik dat op een ander gewoon. En internationale pers erbij en iedereen helemaal gek. En nou ja, dat je op een andere wereld staan op een kop. Dus ik zie het in die flow, die gekte. En toen kwam ik terug en toen zie ik op de agenda van de Heerenveense kranten plaatselijk belang te kniepen. En toen dacht ik, ja, nou, om nou weer te aarden, ik ging naar plaatselijk belang te kniepen, want dan weet ik liek weer wat er leeft in de dorpen. En toen weer de secretaris, die nam ik afscheid, ik kreeg steeds net, maar die nam dan heel bescheiden afscheid en die kreeg een bos blom. Nou, en die tegenstelling tussen zo'n secretaresse die afscheid neemt in zijn dorpshuis en die enorme gekte een dag daarvoor van zo'n internationale band die ik afscheid neemt. Dat leert hij beseffen dat eigenlijk iedereen even belangrijk is. Die eenvoudige vrouw, maar hij Bos Blom, die hier ik altijd haar best dingen en die krijgt ze belangrijk en interessant eigenlijk als die jongens van Take That, die ik altijd hun best dingen in. Snap je? Dat heb ik daarvan geleerd en dat is een enorme rijkdom. Dat is gewoon zo. Hoe vond je het om Runrig in te komen? Runrig, dat is mijn. Die heeft mij, maar hun muziek echt wel verriekt. Mijn leven, met hun product van hun nummers. Ik vond dat echt heel muziek die mij echt wel raken. En het mooie daarvan is, zij ben nou na 44 jaar, 4 jaar in bis Upenander gewoon, of tenminste ze zijn stappig, ze zijn net Upenander gewoon, ze zijn stappig, ze zijn 70 plus en ze zijn ja, wij hebben er nog van, want ze er stond geen altijd nog terug, maar dat is net een
creatieve band meer. Die maakt ze net elke 1 of 2 jaar een nieuw album. En die komen net steeds met nieuwe nummers. Die vernijen ze net, dus die kan wel toch in dat ze 1000 binnen, als ze toch zelf in datzelfde stramien net opereren. Maar ja, Runrig die... Ik denk echt dat Mick Jagger en Keith Richards grote komst dat die inderdaad 1000 worden. Die binnen daar te krijgen. Hè? Nee, die ben net te krijgen. Dat is ongelooflijk. Ja, maar ja goed, die had mij dus wel... Dus het laatste concert in Sterling van Runrig. Wist je best? Ja, daar lijn de emoties afgesteld heel op. Dat de band stond te janken, het podium, het publiek stond te janken. En Harry? Wat hè? En doe? Nou, ik ben meer observator, maar het is wel emotioneel. Ik zou daar nooit op janken kennen dat die band überhaupt niet. Maar die fans wel, die mensen wel, die duizenden mensen. En die band die zelfs niet te janken. Dit is een mooi stukje historie, want hier wordt muziek echt beleefd. De muzikanten zelf die het net droeg hadden, de tranen met tuiten huilen en het publiek wat tranen met tuiten schreeuwen. Dit is zo echt, dat is onbetaalbaar. Nou ja, Runrig, dan bloei ik dat nog altijd koesteren. En ik heb ze splutsen, uiteraard. There's thunderclouds round the hometown bay. Oh, young. Schotse folkband bestaat dus net meer. Runrig. Ze hebben heel lang meedraaien trouwens. Hearts of Olden Glory. Dit is een van de favoriete nummers van die, Harry? Ja, dat is echt absoluut internationaal. Bijna mijn lijflied. Als ik een paar ga, dan brul ik voor het volle barst. Hearts of Olden Glory. Ja. Jutegast, Harry de Jong. Schreeuwer dus van boeken. Heel lang voor de Heerenveense krant werken. Maar ik voor de GPD en die hij dan de muziekinterviews met de groten der aarde. Er zijn 2 boeken intussen oerverskiend. Ja. En de laatste is De Duivel ligt altijd op de loer. In dat rand ben ik met Harry en we kennen elkaar goed op een paardwest bij een theatervoorstelling waarin hij de verhalen achter de verhalen vertelde. We kennen elkaar goed, want wij troffen elkaar begin jaren 90. Ja. Schiphol voor een reis naar Londen. Wij mochten dan Black Sabbath en de band Megadeth interviewen. En dan gaat het foto aan de tongval al. Dit moet een Fries wezen. Sindsdien ben vaak de gast in Noorderwien. En ben wij dus ik op een paard met die theatervoorstelling. Sinds ik voor maar even daar. Die theatervoorstelling is nog klaar. Dus ik denk nou is het een mooi moment om eens even vrij u te praten over het schreeuwerskip van Harry. En dat doe ik bij muziek erbij. Runrig dus. Toch even een paar anekdotes, want ik ga bij een theatervoorstelling al een paar keer. De Duivel ligt altijd. Waar helft die zin waar je eigenlijk? Ja, die kwam bij Raymond Zarek van de Doors kwam die bij. Want, ik ben bij die fan in Los Angeles geweest. En die hield daar een verhaal over Jim Morrison, die al deed aan toch een overdose drugs en zo. Maar goed, Raymond Zarek hier dan zo'n beetje het roer van de Doors. En dat wie de spreekbuis van die band. En wie dat een zweverige hippie. Ja, hier ik zo'n bal in mijn kop. En hier dit... Maar steeds zo van, dan moest je in het leven alles een keer ondernemen. LSD, dat wie natuurlijk hier van het. Dan zo'n stuk van alles ervaren hoe mooi het leven wezen kan. En toen begon hij van, ja, maar doch het wel mijn maat. En dan zwaaide hij met het vingertje, kwam in de lucht. En zei, want de duivel ligt altijd op de loer. En toen dacht ik, ja, als ik nou een titel nodig heb van mijn boek, dan wordt de duivel ligt altijd op de loer wezen. Dus met dank aan Raymond Zarek, die inmiddels ik al... de pieput is, maar... Nou ja, dat zie ik laatst denken. Dat boek is chock, hè? Heel pro de pagina's. Zo'n 100, zei je? Ja, zo'n 100 pagina's. Ik zei al, ik kan daar zelf ook wel van janken, maar het is net oors. En de meeste leven net meer, denk ik, Gast, hè? Het boek krijgt steeds meer historische waarde, want hier naar de horen die verwisselt het tijdelijke met het eeuwige. Bij de Bee Gees, die Express, die ben al overleden. Johnny Cash is al overleden. Charlie Watts van de Stones. Charlie Watts, die ik uitgebreid sprutsen heb in Toronto, die is inmiddels overleden. En als ik ben zo voor Jerry Lewis leidt op sterren, heb ik nou begrepen, heb ik uitgebreid sprutsen in het boek. Bo Diddley, de uitvinder van de rock'n'roll, is overleden. Vond hij zelf, hè? Wat? Dat vond hij zelf. Ja, dat is zo mooi, want ik zei... meneer Diddley, want ja, hij is natuurlijk net de uitvinder, maar dat vond hij zelf. Ik zei een van, zei van mij altijd, nou, ik zei meneer Diddley, u bent een van de uitvinders van de rock'n'roll. En toen zei hij mij heel meewaardig aan en toen zei hij, nou jongen, laat dat een van maar gerust weg, want ik ben de uitvinder van de rock'n'roll.
En nog even een anekdote, want die willen we natuurlijk altijd jaren. Charlie Watts is een bijzonder verhaal mee. Ja, ja. Misschien wel nou, qua imago de meest beskieden Stone. Ja. Eigenlijk van de groep. Intrigerend verhaal. Wel de eerste die helaas verstoren is. Ja. Dat onbelangrijk. Maar dat had hij een hele aardige, een skierige publicatie opleveren in een van de grootste muziekblend van de wereld. Hè? Ja, jongens, zeker. Ik ben hier van de weinigen die hier uit Nederlanders die hier tras vertellen en dat er een verhaal gepubliceerd heeft in de Rolling Stone, het Amerikaanse magazine. Hoe kreeg je dat voor elkaar? Ik ging heel mooi, het is een prachtig verhaal. Ik heb een geweldig interview gehad met Charlie Watts. Charlie Watts die zit op een hotelkamer in Toronto. En als je deze zetten en de piano naar boven takelen. En hij wilde een beetje de huiskamersfeer creëren. Dus toen kwam ik bij hem op bezoek voor een interview. En toen zag ik al die cd's. Dus ik gelijk op knibbels tussen al die cd's, want zag ik het dan. En toen kwam hij erbij zitten en toen werd ik gelijk een klik. En dat we helemaal net zagen van, nou, wat kan die Harry, wat is dat een goede journalist? Nee, helemaal niet. We gewoon een klik tussen hem en mij. Wij veel gewoon van, wij zijn uit dezelfde hout gesneden. Dus toen we die stille Stone, die eigenlijk nooit praten wil, die kreeg ik daarmee geweldig op een praatstoel. En die vertelde een verhaal wat uiteindelijk was 6 pagina's besloeg in het blad waar ik voor kwam, Aloha. En er zit een man van, en toen dat gepubliceerd werd, er zit een man van een internationaal persbureau, die zit bij de kapper. En dat blad lag daar op de tafel bij de kapper. En die begon net te lezen. En ik denk, Charlie Watts, 1 pagina, 2 pagina, 3 pagina, 4 pagina, 5, 6. Dat heb ik dan nooit beleefd, dat Charlie Watts zag volle praat. Dus die had de redactie opbellen van, die Harry de Jong, die had daar een geweldig verhaal van Charlie Watts. Dat wil ik wel internationaal voortzetten, want daar ken ik wel wat mee, ken ik het van een keepje. Nou ja, dat is natuurlijk geen probleem. Ik denk dat het de eer is natuurlijk nog volle belangrijker dan de beloning. En dus we weten al snel eens. Toen kwam het verkocht aan, notabene aan de Japanse versie van de Times. Japans stond ik opeens in alle Japanse lettertekens stond in een interview. En de Rolling Stone in de Australische editie van de Rolling Stone. En dat vind ik mooi, want de Nieuw-Zeelandse editie van de Rolling Stone hier ik belangstelling. Maar toen ze jaren dat het in Australië in het blad kwam, zeiden ze nou, dat is de teer bij mijn landen. Dat doen we nog maar net. Ik krijg een beetje jubbetje aan Heerenveen. Ja, je kan elkaar zien bewijzen. Ja, de Humo in België had het mijn naam. Dus ja, Sam Robinson door de hele wereld het interview met de Stille Stone. Nou, geweldig heer. Ja, maar het tekent een beetje die situatie. Hè? Dus Heerenveen tot in het Jen, daar Fries, vertrouwt mij de provincie, denk ik. Ja. Hast je ooit wagen om eens een keer de provincie uit te gaan? Of ging het heel wat om Friesland? Ik heb wel meer roots in Heerenveen. En ik ken dan beschouw ik een stukje als mijn thuis. Maar ik ben wel op een taf Fries. Ik schroon het eens Fries, ik kan snijden. En dus ik ben net in dat opzicht een fanatieke Fries. Maar ik viel me wel op een tap. Het is wel waar ik geboren ben, daar ik thuis. Daar ken ik de hoorn in de groenstek en de modder oppakken en zei, dit is mijn modder, bij wijze van spreken. Elke sneur de moor stel ik in de tuin te brokken. Steek met de handen vol modder. Maar hing het daarover of hast je ooit wel betocht van ik wil naar Amsterdam, ik wil internationaal, ik wil wat verder dan alleen de Heerenveense krant? Nee, nooit. Dat heb ik nooit gehad, omdat ik mijn roots hier, ik ben de Heerenveense krant, maar internationaal, ze wisten mij ook wel te vinden. Werk voor. En als ik nou helemaal niks uitmaak als ik bijvoorbeeld in Amsterdam ben hier van, dan heb ik er net meer aan gehad dan ik nou hier. Als mensen goed best, als ze die in je kennen, hè, de kwaliteit van het verhaal, maar het verhaal is toch altijd wel een beetje oors, dan weten ze die wel te vinden, dan maakt het niks uit, dan wennen ze op een janne. Dus ja, die aanstiet heb ik nooit gehad. We gaan weer muziek draaien. Straks het verhaal van John Fogerty. En waarom Harry dit zo geweldig vindt. In ieder geval eerst het nummer zelf. Please help me. I'm falling. Please help me, I'm falling. De voorman van Creedence, John Fogerty. Please help me, I'm falling.
Stier op het muzieklistje van Harry de Jong, Joert, mijn gast. Schreeuwt boeken, heel lang voor de Heerenveense kranten werken. En een van die boeken is een chokboek. Dat is De Duivel ligt altijd op de loer. Zo'n 100 pagina's oer. Rock'n'roll helden. Ja, in blues helden, maar om het zo maar eens even nu te drukken. De verhalen achter de verhaal, Dove Graag en Harry de Jong. John Fogerty, held. Hij leeft nog. Ja, hij leeft nog. Een van de weinigen die het al een keer overleefd heeft. Precies, ja. Ja, John Fogerty. Toen ik John Fogerty voor het eerst jaren, toen dacht ik automatisch van dit is de echte rock'n'roll stem. Als ik rock'n'roll jaren en als ik er een stem mee associëren moet met rock'n'roll, dan is het de stem van John Fogerty. Maar dit is country en dat klinkt jij goed, hè? Dat klinkt heel goed, want hij had de perfecte stem daar ik voor. En dit is van een project van hem, wat hij helemaal in zijn incidien had, de Blue Red Strangers. Hij die alle instrumenten zelf spelen en de achtergrondkoortjes zongt hij zelf in zijn inzien. En de blazers blaast hij zelf en alles wat hij maar... Zelfs op de foto's ziet hij 4 keer, maar dan is het steeds hemzelf. Dus dat in het extreme daar is het een eenmans project. En ik heb dat altijd zo geweldig vond. Er zitten zulke goede nummers op. En dat is eigenlijk een beetje mijn favoriete countryplaat aller tijden. En toen werd ik eigenlijk wel benieuwd wat John Fogerty er zelf van vond. Dus toen ik de kans kreeg om hem te spreken en ik zei van... nou, dan moet ik misschien eerst even bijvertellen van... hier ik nog zijn drummer hier daarvoor sprutsen. En die zei, John Fogerty is schizofreen. Dat zit bij hem in de familie en het wordt steeds erger bij hem. En die man is net helemaal goed. Hij is gewoon hartstikke schizofreen. En toen dacht ik van, nou ja, dan wil ik dat ik wel eens... probeer ik wel een beetje achter te komen als hij nou echt schizofreen is. Maar we begonnen dus eerst hoe dat album van hem, die geweldige de countryplaat. En toen zei hij van, ja, vond je dat mijn beste plaat? Hij zei, dat vond ik eigenlijk mijn slechtste plaat. Want ik ben helemaal net zo goed dat ik hier dat nooit waarmuten. Ik hier festivalen heer bewerken. Ik ben net goed genoeg om al die instrumenten zelf te bespelen. Zei, als ik het nou hoor dwaan moest, dan hier ik toch een hele band bijna. Nou ja, toen dacht ik, ja, nou, dan moet die man echt wel schizofreen wezen. Want een man die zijn eigen plaat de slechtste vindt, waarvan het zijn beste plaat is, nou, dan ben je schizofreen. Dat ken je het hoor. Ik heb een verhaal alles hebben jet en deze anekdote. Wat ik die in de voorstelling moet vregen aan horingen van deze anekdote. Hoe stierst het zien hoe dit soort man? Ben het een soort hele aliens van die de Johnny Cash, Merle Haggard, Johnny Fogerty, de Mick Jaggers die spraat als de Doors. Ik had altijd het gevoel dat Harry de Jong aan de ene kant in een soort nuchtere Friese wereld stiert. Ja. En dan mij een soort verwondering naar zo'n John Fogerty, of ik neem het maar op, zit te zien. Hast het idee dat op afstand steeds van die man al interviews of hast dat net? Hoe steeds het zien? Nee, ik heb niet. Maar du bent net van de seks, drugs en rock'n'roll west ooit. Nee. Ik ben heel Is die tuintje te doen aan? Ja, zeker. Hoe steeds het zien hoe dit soort wereld? Hoe zocht u naar dit soort wereldartiesten dan? Nou ja, die mythe van seks, drugs en rock'n'roll, die valt natuurlijk wel enorm mij nog. En ik ben nooit in situaties starten van wat giet het hier aan, wat giet het hier aan. En dat is nou... ja, zo, wat die mensen uitspreken als ik er net bij ben, dat kan ik natuurlijk net controleren. Nee, maar is het dus verbeelding van dat soort artiesten... Dat wij zien dus holle grutmeidje en dat ze dan in die kleedkamer of op een oren in de inkomst. Dat is weer, want ze zijn zelf verschillend gewoon. Dat is wat mij altijd weer opvalt. Als ik weer tegen een grootheid zit, dan denk ik, het is maar een gewone man eigenlijk. Hij weet net meer dan ik. En ik probeer er wat van op te stekken, maar soms denk ik, hoe kan ik nou wat van mij opstekken? Dus in die holle meidje de volle grootheid van? Ja, bij mij is de volle grut van. Dat ben met Mick Jagger, ik zei... Ik wil echt met Mick Jagger de kop helemaal gek praten van... nou kom je toch echt tegen hoe Jezus te zitten. Want ik was een interview in Londen en... nou, dat is toch iets zo verschrikkelijk heug en groter heeft de Heer ze niet gemaakt. Zo, op die manier. Dus toen dacht ik echt van, nou zal het toch echt even heven. En ik zit er in de hotelkamer op te wachten en ik heb hem daar wat rommelen in de badkamer. En ik denk, nou, direct stel ik tegenover met Jezus. Nou, dan komt Mick Jagger, die komt de kamer binnen, scharrel in. Ik zie dat ik nog op die stoel, daar wil hij graag op zitten. Dus ik moest naar de stoel verwisselen. En dan gewoon die tegenover mij zitten met de hand tussen de knibbels. Hè, echt een beetje oenig als een squaljongetje. En toen heb ik echt eerst maar verwondering naar hem zien. En ik dacht van,
Bestaat het nou? Bestaat het nou? Dat best zo gewoon als wie dan ik. Ik kan straks in de metro stappen en de man die tegenover mij zit en die van zijn werk komt, is net anders dan Do. Die man kent zijn kunstje als boekhouder misschien en Do kent zijn kunstje als zanger. Maar het is net anders. Het is die mensen binnen wat wij ervan van hun meidje. Ik zorg dat ik vaak bij concerten, wij zoeken iets in die mensen wat wij zelf zien willen. Wij verplaatsen u een soort ideaalbeeld van. Weet je er een soort merken van een sprookje? Ja, wij maken er zo'n sprookje van. Maar dat komt, wij willen dat ik. Wij willen vermakken worden. Wij willen. Misschien ook wel de onderdeel van de entertainment om het op te blazen. Ja, natuurlijk. Dat is het ik. Want En daar zat vervolgens net zo elke keer dat ik werd teleursteld te wezen, dat het gewoon een meestenblikken te wezen en te volle soepen en een echtscheiding en vreemdgaan en dan ben je wel weer leuk. Precies. Dat vind ik zo raar altijd. Hè? We blazen het op tot perfectie. Ja. En dan blikken ze net perfect te wijzen en dan ben we dan vervolgens ook weer leuk op die meisje. Ja, dat is ook wel raar natuurlijk. Hè? Ja, omdat wij toch nog dingen nooit in de juiste proporties zien willen kennelijk. Maar zo is het wel. Ik ben er nooit in tegengekomen en ik ben ze eigenlijk. Achteraf blijkt dan toch wel dat het wel mooi is dat ik op justeerd weer, want de meesten ben al deer, maar dat ik de grootste face-to-face aan de tafel zitten heb en dat ik ze stuk voor stuk realiseerde hoor dat mijn buurman, dat mijn collega, dat wie dan ik, omdat ze zagen mooi winnen. Tenzij dat zo'n artiest in zijn eigen mythe begint te luwen. Die haast, denk ik. Ja, maar dat is in de rock'n'roll wereld. De oorspronkelijke hier staat heel erg. Wat ik nou zei, Bo Diddley, die gelooft in zijn eigen. Zou het echt luwen of zou het een grapje wezen tussen? Nee, dat geloofde hij echt. Je had echt met het idee om, ik ben de uitvinder van. Ja, zeker. Jerry Lewis, ik enorm grootheidswaanzin van. Ik zei tegen Jerry Lewis van, jij bent nu oud, je zal toch niet altijd mee meegaan. Wie is jouw fakkeldrager? En toen zei hij, niemand, er komt nooit weer iemand zoals ik. Dat dachten dat soort mensen al, ja. Dat kom ik altijd En daar zit geen ironie bij? Nee, helemaal niet. Dat geloofde hij echt. Maar dat maken ze in de omgeving mee. Hij werd alleen maar die mensen worden niet alleen maar omgeving toch mensen die dat stimuleren. Die hem ik echt als de verlasser zien. De manager van Bo Diddley, die moest notabene alles voorproeven. Hij kreeg soep. In het restaurant waar we zitten. En de manager die moest eerst proeven van, is de soep wel goed? Ja, is lekkere soep. Je kunt soep eten. Ja, ongelooflijk toch? En dan zit Bo van zijn soep te leppelen en die voorpraat weer terug je manager. Als je manager zijn, die soep is net te fretten, dan dan in ze terugbracht. En die boden op die manier. Nou, dan tekst de plaats, want dat is Jezus best. Hè? Als de oorlogwestkomst. Spelen ze dan het spul ik mij of net? Of hier is de neiging om, ik zeg maar, Jerry Lee Lewis of zo'n Bo Diddley om die te ontmaskeren? Of mast gewoon op zo'n moment als tessist met zo'n persgesprek, mast eigenlijk het spel meespelen om daar nog een verhaal uit te krijgen? Ja, dan... Als de stopper wel eens uitluisteren bij die man? Nee, ik heb nog nooit ergens de stekker eruit hoeven lokken van Zo'n Jerry Lee Lewis, laat maar lullen. Ja, daarom. Nou, precies, ja. Het levert hij ook wel een mooi verhaal op natuurlijk. Ja, daarom. Het levert ik al een mooi verhaal op. En in dat opzicht, dus ik weer mij om dat opblazen. Ja, zeker. Maar het feit dat ik Jerry Lewis pruts in Parijs en dat hij op pantoffels de kamer binnenkwam, ja, daar hing ik het verhaal wel aan op. Van de rock'n'roll held is niet meer zo'n grote rock'n'roll held, want hij sloft op pantoffels aan de arm van zijn dochter. Zeiden ze dat direct in hem voor het direct of net? Nee, want Jerry Lewis, daar begint ik nooit samen direct in gesprek mee, want die zit hier wat verwezen dan. Die zegt van wie bist je? En wat was dat weer? Zo op die manier. En dan is het nog even aftasten van hoe moeten we dit aanpakken en waar zouden we het nou over hebben. Dat is die zuster wie ik bij Linda Geel. En die is natuurlijk heel anders, veel toegankelijker. En die praten dan ik wel een hoop. En, ja. We draaien nog in je plaats. Doe hast in ieder geval drokte genoeg, maar er komt een biografie uit dus van de kast. Ja. Is er nog meer schreeuwen? Nou, ik ben nog steeds muziekrecensent voor Lust for Life magazine. En dus ik recenseer elke maand nog een stuk op te zien naar albums. En dan ben je met de vrouw een protte te kuieren. Ik ken met de vrouw. Dat rennen is, ik zei iets, hè. Wij rennen dagelijks zo'n gemiddeld 20 kilometer. En ja, dat jouw een heel fijn gevoel. Als je al rennen kiest, dan
het lichaam wat in beweging is. En dat maakt een hele koppig leeg. Ik denk wel eens van dat rennen, dat is geestelijk gezonder dan eigenlijk dan lichamelijk gezond is. En alle problemen worden iets hoe verder als het is, hoe iets de problemen worden die ze eventueel hebben zoest. En dat is een. Maar ik merk bij mezelf van, ik hier dat vroeger al. Ik weet iets van de natuur zien. Ik mocht vroeger al heel graag rennen. Ik ben niet naar de scoort, maar als ik naar Heerenveen moest voor budskip, dan ga ik rennen. Dan ren ik heen en terug. Dan wil iedereen zeggen van, ja, maar de kerst ik met de bus. Ik zeg, ja, maar de rennen is veel leuker. En ik word van Heerenveen naar Lauwert. Gewoon voor het rennen, voor de kop nee. Dus ja, dat is eigenlijk een soort levensvervulling, dat rennen, ja. Heel bijzonder, ja. En Hardy Jong, is dat een mythe? Hardy Jong is alles wat hij leert, het hij van zichzelf. Hij heeft al die zijn hart volgen en hij concludeert dan wel eens van het domste wat dwang is naar een oor luisteren. Altijd luisteren naar jezelf en het hart jouwt altijd een goede waai in. Nou liep het er soms net op, maar dat is wel een les die ik op 20-jarige leeftijd wel zeker kan, ja. Leo Kutke, die drijven nog, maar het noemt Pamela Brown. Waarom deze meneer? Omdat hij zo geweldig gitaar speelt. Ik denk soms wel eens van alle gitaarmuziek, de mooie gitaarmuziek is elke keer maakt het door Leo Kutke. Ik zal nooit meer in mijn leven verrast worden en het door een gitarist. Want het mooiste werk is al dienen. En als Leo Kutke een klassiek stukje speelt, Jesus Joy, Man Desiring van Bach, dat had ik eigenlijk staan. En daar zit ik automatisch, dat had hij zo mooi dingen. Ik koer de eerste alleen de versie van Leo Kutke. En toen ik dus de standaardversie van klassiek gitarist, toen dacht ik, wanneer komt dat mooie stukje nou? Maar ik kan niet bij Kutke hebben. Maar dat komt helemaal niet, want dat hij Kutke zelf bedacht. Dus hij zelf nog in klassiek kan hij nog iets toevoegen wat al helemaal bijzonder is. Ja, dat is Leo Kutke, gitaarheld, ja. Dank u wel. Ja, graag gedaan. I'm the guy who didn't marry pretty Pamela Brown. Educated, well-intentioned,